Welkom terug. Tijd voor Zeeland de Week. Het belangrijkste nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Ja, klapper was natuurlijk die ontploffing in Terneuzen, maar er gebeurde meer afgelopen week. Door de hoge energieprijzen dreigen Zeeuwse glastuinbouwers om te vallen. De productiekosten stijgen, maar op de afzetmarkt stijgen de prijzen niet mee. Voor zeker 1 op de 5 bedrijven is dat een probleem. De glastuinbouwers willen dat de overheid hen compenseert door de accijns op gas te verlagen. Bedrijven die langlopende energiecontracten hebben ontspringen voorlopig de dans. Corona had zijn weerslag op veel zaken de afgelopen tijd. Ook op de meldingen bij het Antidiscriminatiebureau in Zeeland. Een derde van alle 151 meldingen had met corona te maken. Ik heb melding gedaan omdat ik een mondkapje op moest in het ziekenhuis. En ik heb daar een vrijstelling voor, omdat ik autisme heb. En ik word heel erg angstig als ik een mondkapje op heb. Dan ben ik alsmaar naar adem aan het snakken en dan moet het weer naar beneden. En dan bijna gewoon een paniekaanval. Jasmijn wordt bij binnenkomst van het ziekenhuis aangesproken dat ze een mondkapje op moet. Ze probeert uit te leggen dat ze een uitzondering is en wil ook de pasjes laten zien waar het op staat. Maar zover komt het niet. De mevrouw wilde niet naar me luisteren en ze kwam nogal intimiderend dicht bij me staan. En toen ben ik opzij gestapt en dan ben ik ongeveer naar de afspraak gerend met mijn zoon. Ik kwam thuis en ik stond nog te trillen op mijn been. Ik was eigenlijk echt heel erg boos. Ik voelde me echt benadeeld, of behandeld als een crimineel. Jasmijn is lang niet de enige die melding deed van discriminatie door de coronamaatregelen. Ook in 2021 speelde corona echt wel een aanzienlijke rol. Ongeveer 1/3 van alle meldingen gingen direct of indirect over corona. Ik denk bijvoorbeeld aan de mondkapjesplicht, winkelwagensplicht, maar ook vaccinatiebewijzen en de vaccinatiestrategie van de overheid. Mensen die op leeftijd gecategoriseerd werden voor bepaalde vaccins en het daar niet mee eens waren. De sport leeft weer helemaal op nu er afscheid is genomen van alle coronamaatregelen. Er wordt weer volop gerend, gezwommen en gevoetbald. En weer als vanouds met publiek langs de kant. Dat geldt ook voor het Zeeuwse wielerseizoen dat vorig weekend startte met de Ronde van Oud-Vossemeer. Het zal uiteindelijk een veelbewogen 73e editie van de Ronde van Oud-Vossemeer worden. Na een valpartij moeten 3 renners ter controle naar het ziekenhuis. De koers wordt lang geneutraliseerd, tot de ambulances van het parcours geleid zijn. Even na 6 wordt er dan toch gefinished, met in een spannende finale zelfs een Zeeuwse hoofdrolspeler. Rico van Damme uit Ierseke is in de sprint de snelste en wint de Ronde van Oud-Vossemeer. Rico van Damme voor Antonissen. De valpartijen dagen later spreekt de organisatie van de Ronde van Oud-Vossemeer van een geslaagde wedstrijd. Het wensenlijstje voor volgend jaar ligt al klaar. Ja, het weer. Je kunt eigenlijk alles regelen behalve het weer. Maar als ik dat voor de komende jaren mag bestellen, zon en wind, ja, dan teken ik ervoor. Zeeland is druk op zoek naar voldoende opvangplaatsen voor Oekraïense vluchtelingen. Zeeland moest deze week al plek bieden voor 1000 Oekraïners en volgende week nog eens 1000 erbij. En dat is geen sinecure. Er hadden nu 1000 opvangplekken moeten zijn in de provincie, maar er zijn er maar 500. Zoals deze huizen hier in Koudekerke. In 16 woningen kunnen Oekraïense vluchtelingen terecht. Maar meer opvangplekken dan die 500 zijn er nog niet. Kijk, de grote locaties hebben we echt wel voorgesorteerd voor die noodopvang asiel. Als Studio 58 nog beschikbaar zou zijn, als de Zeelandhallen nog beschikbaar zou zijn, als de Marinierskazerne nog beschikbaar zou zijn, weet je, dan tik je snel de 1000 aan. 1800 hebben we er echt wel in beeld, maar dat zijn plekken die moeten worden ingericht, daar moet begeleiding op. Ook in deze voormalige school in Wissekerke worden vluchtelingen opgevangen. En ook al levert Zeeland minder plekken dan gevraagd, het is op dit moment genoeg. Wat van belang is dat als op dit moment mensen uit de Oekraïne arriveren, en dat gebeurt per bus vanuit de RAI bijvoorbeeld, dat we ze onderbrengen. Want we hebben nog steeds meer plekken beschikbaar, nu zo'n ruim 500. Terwijl we een kleine 300 mensen uit de Oekraïne nu opvangen. Dus we blijven wat dat betreft de stroom voor. Alle veiligheidsregio's in Nederland samen hebben de 25.000 gevraagde opvangplekken wel gehaald. Statenlid Martin Bos van Forum voor Democratie gaat geen excuses maken voor zijn uitspraken. 2 weken geleden zei Bos op een verkiezingsbijeenkomst dat hij andere statenleden haat. Bos is daarop aangesproken tijdens een gesprek met andere statenleden. Ik denk dat de manier waarop we erover gesproken hebben is wel even een zweepslag voor iedereen. Zo willen we dat niet.
Zo moeten we dat dus ook niet doen. Politiek is mensenwerk, maar wel met de juiste spelregels. Sommige partijen wilden ook een openbaar debat met Bos over zijn uitspraken. Of dat er nu nog komt, is niet duidelijk. De start van de rechtszaak tegen de verdachte van de moord op Michelle van der Velde is uitgesteld. De inhoudelijke behandeling zou eind april starten, maar dat is niet haalbaar, nu de advocaat van de verdachte nieuwe onderzoekswensen heeft. De rechtbank streeft er nu naar om de zaak in juli van start te laten gaan. Voor de familie is het uitstel een grote klap. Ze vinden het onmenselijk dat ze nu nog langer moet wachten. Door teruglopend kerkbezoek, minder inkomsten uit collectes en stijgende onderhoudskosten gaan 5 van de 8 katholieke kerken op de Beverlanden dicht. Dat heeft het parochiebestuur waar de kerken onder vallen besloten. Eind dit jaar gaan de kerken van Hans Weert, Serenhoek en Leeuwendorp dicht. En over 3 jaar wordt gekeken welke 2 andere kerken volgen. Het opblazen woensdag van een damwand in de Oude Middensluis in Terneuzen bezorgde sommige inwoners van de stad de schrik van hun leven. Onverwacht stond hun huis te trillen op zijn grondvesten. Nou, de eerste gedachte moest ik aan Oekraïne denken. Het zou een plofje wezen. Dus dan waren we daar een knal. Ik woon een kilometer of 5 verder. Nou, ik kon het niet thuisbrengen wat het was. Maar mijn vrouw zei, hé, dat is de sluis. Ik was net een nieuwe kassarol aan het verwisselen. Dus ineens die enorme klap. En een beving. Het leek wel een aardbeving. En natuurlijk met Oekraïne op de achtergrond. Denk je, wat is hier aan de hand? Een harde klap. Ja. Een behoorlijke plof hoor. Ik stond gewoon in de kamer, maar ik kwam wel echt even zo van... omdat ik in een appartement zit aan de Schelde, dan denk je, vliegt hier iets tegenaan of zo? Dat idee had ik. Iedereen rent naar buiten hier. Het was gelijk, de ene roept, het is een aardbeving. Tot iemand een goede inval kreeg. Dat ze zegt, het is heel zacht en dan zo hard. Dan denk ik, nou, dat is geen knalletje. Ja, ik er ook al zeker van, ja. En we zouden er helemaal geen hinder van ondervinden. Nou, we hebben het dus wel gemerkt. Maar hinder, mijn wijnflessen zijn nog allemaal heel... De projectorganisatie Nieuwe Sluis Terneuzen, die bezig is met aanleg van de nieuwe sluis, heeft excuses aangeboden voor de overlast door het opblazen van de wand van de oude getijdenhaven. Opdrachtgever Rijkswaterstaat had de overlast niet aanzien komen. Ja, die impact is wat groter geweest op de omgeving dan dat wij van tevoren hadden ingeschat. Normaal gesproken bij dit soort effecten pakken we de omgeving mee. Wat wij nu gaan doen is even achteraf nog in de directe omgeving een briefje in de bus doen. Dat kan vandaag zijn, dat kan morgen zijn. Maar we willen toch even onze excuses daarvoor maken. In de parkeergarage aan de Kouwsteense Dijk in Middelburg onder de bibliotheek is een auto uitgebrand. Door de grote rookontwikkeling was de brandweer bang dat er meerdere auto's in de brand stonden, maar het bleef tot 1 wagen beperkt en die stond op de onderste verdieping. De brandweer onderzoekt hoe de auto in de brand kon vliegen. Zeeland is een prima provincie om in te wonen. Je kunt hier goed leven, blijkt volgens onderzoekers uit het rapport Leven in Zeeland 2021, dat donderdag in het provinciehuis is gepresenteerd. Wat we zien is dat inwoners heel erg tevreden zijn over de ervaren kwaliteit van leven in onze provincie. Hoe zie je dat? Hè? We hebben gekeken van, zijn mensen, hoe tevreden zijn ze over hun eigen leven, maar hoe tevreden zijn ze ook over de Zeeuwse samenleving. En wat je daaruit ziet is dat 9 op de 10 inwoners erg tevreden is over de samenleving en ook over het eigen leven. Toch zijn er ook kritiekpunten. Het is lastig dat we voor veel dingen ver moeten rijden en we klagen over onze gezondheid. Maar daar staat tegenover dat er relatief weinig misdaad en werkloosheid is. Mensen zijn donderdag nog steeds beduusd van de explosie in Terneuzen woensdag. Het opblazen van de Middensluis werd zelfs op 150 kilometer afstand nog geregistreerd door meetapparatuur van seismologen. Inmiddels is ook duidelijk voor hoeveel schade de explosie heeft gezorgd. Dit was de klap van gisteren die veel Terneuzenaren nog lang bij zal blijven. Het opblazen van de Middensluis verliep niet zoals gepland. Vandaag is de rust weer teruggekeerd in de Donse Visserstraat vlakbij. Hier kregen ze de ontploffing goed mee, aldus deze buren die niet voor de camera wilden reageren. Zo'n harde knal en serieus een soort van drukgolf die ik voelde.
Ja, ik ben de tuin ingevlucht, want ik dacht dat het huis komt naar beneden. Ik zat in het stadhuis, ik had daar een afspraak en ineens hoorde ik een geluid alsof er een trein onder het stadhuis doorreed. En ik zag het hele stadhuis schudden en iedereen schrok daar ook. Inmiddels zijn er brieven bezorgd door de projectorganisatie met excuses en een telefoonnummer waar schades gemeld kunnen worden. We hebben tot nog toe, het is tussenstand, 25 schademeldingen binnengekregen. Die zijn bij het schadebureau gemeld en dat wordt nu afgehandeld. Dat het gisteren zo misging is de mensen die werken aan het project De Nieuwe Sluis niet in de koude kleren gaan zitten. Laat ik zo zeggen, ik sprak vanmorgen een van mijn collega's die heel nauw betrokken is bij de techniek. Die zei, ik heb vannacht echt slecht geslapen. En dat was mijn vraag, waarom dan? En zei eigenlijk, heb ik wel genoeg gedaan aan de voorkant om dit te voorkomen? Maar dat gaat onderzoek uitwijzen, neem ik aan. En dat moet juist, dat zijn ingrediënten voor het onderzoek. We gaan ons allemaal nadenken van, hebben we het op de juiste manier voorbereid? Dit is anders gelopen dan verwacht. Dus we zullen dit moeten bekijken. Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden was deze week klaar voor zijn vuurdoop. Als lid van de selectie van Jong Oranje was de 21-jarige verdediger volop aan het trainen in Zeist om zich met Jong Oranje voor te bereiden op het kwalificatieduel vrijdag voor het EK tegen Bulgarije. Nu ben jij al een tijdje aan het werk bij Jong Oranje. De vorige eeuw, kun je die nog herinneren? Ik denk Van Drongelen. Ja, precies. Nou ja. Eén keer goed. ja. Ook een onverstoorbare verdediger wat dat betreft. Het zijn mooie woorden van bondscoach Erwin van der Looy. Na Rick van Drongelen uit Axel zit er met Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden weer een Zeeuw in de selectie van Jong Oranje. De nieuwkomer meldde zich dinsdag voor het eerst in Zeist. Ja, sowieso dat ik hier ben is natuurlijk een trots gevoel. Dat je zegt dat je met je leeftijdsgenoot de beste van het land, dat je daarmee samen mag komen en dan 2 wedstrijden mag spelen. En je kijkt naar uit. Nee, ook gewoon wat niveau is en hoe al die jongens zijn en wat je zelf kan doen. Dus nee, ik ben benieuwd. Van Hekken meldt zich bij Jong Oranje als vaste basisspeler van Blackburn Rovers. Bij de club, die speelt op het 2e niveau in Engeland, miste hij dit kalenderjaar nog geen enkele wedstrijd. Ja, het is wel even fijn, gewoon even uit naar een andere omgeving toe, weet je wel. Dat is ook wel een keer lekker. En natuurlijk Blackburn, nu weet je wel hoe en wat en dat is ook wel lekker. En nu is het ook weer mooi om weer een nieuwe uitdaging te hebben voor 10 dagen dan nu. Iets meer voetbal verdedigen misschien van de oude stempel. Goed in de duels, agressief. Ja, zijn verbeterpunt ligt misschien af en toe in balbezit, in de passing. Terwijl in Nederland is het vaak andersom. Hè. We willen graag verdedigers die geweldig kunnen pasen. We vinden het verdedigen iets minder belangrijk regelmatig, maar dat is natuurlijk niet zo. Ik zeg Virgil van Dijk, Jaap Stam, Matthijs de Ligt en nu Jan-Paul van Hekken. Dat is toch een mooi rijtje. Nee, zeker. Ja. Als kleine jongen, ik zei nog 4 jaar geleden, speel je nog bij de amateurs. En heb ik nooit gedacht dat je überhaupt profvoetbal gaat halen. En nu sta je bij Jong Oranje, dus dat is wel een moment om trots te zijn. Maar voetbal gaat ook weer snel door, dus dan moet je ook weer de knop omzetten en het hoogst haalbare eruit halen. Hoe schoon is ruim 1 miljoen kubieke meter grond die binnenkort van Antwerpen naar Perkpolder vervoerd wordt? De grond is bedoeld voor het nieuw te bouwen stranddorp Waterzanden. Maar de stichting Schone Polder denkt dat de grond vervuild is en wil dat de gemeente Hulst het transport tegenhoudt. De projectontwikkelaar zegt dat de grond schoon is. Er zijn studies uitgevaardigd, er zijn studies, analyses gebeurd door onze ingenieurs, goedgekeurd door Deltaris en zo verder en zo verder. Dus wij geven ook een garantie dat de grond die we aanbrengen wel een goede grond moet zijn, hoor. Maar Schone Polder wijst op de gebruikte grond in de Zeedijk die in 2015 werd aangelegd. Daar was op papier ook alles in orde, maar bleek de grond achteraf alsnog vervuild te zijn. En nu speelt weer de kwestie met een ander afgravingsproject bij Antwerpen. De certificaten die daar als zogenaamde schone grond met die PFAS-grond meekwamen, daar klopte gewoon helemaal niets van. Die bezorgdheid begrijp ik. Vandaar ook dat wij van in het begin ook tegen de stichting hebben gezegd, kijk, wij engageren ons om schone grond aan te brengen. Nu blijkt dat dat dus geen grond is, maar gewoon baggerspecie. Dat wordt gebaggerd met behulp van het mooie Scheldewater daar en dan wordt het hierheen gevoerd. Maar dat klopt niet, zegt Van den Abelen. We gaan dus uitsluitend met droge specie afkomen. Origineel zou voor Waterzanden 7 miljoen kuub licht vervuilde grond aangevoerd worden om de hele westelijke Perkpolder op te hogen voor een golfbaan. Het project zou toen 11 miljoen euro toekrijgen om de grond over te nemen, zegt Schone Polder. Dan moet je er de grote vraagtekens bij gaan zetten en dan moet je inderdaad alle alarmbellen op rood zetten. Maar van een dergelijke constructie is nu geen sprake, zegt Van den Abelen.
Wij moeten degelijk betalen voor grond. Ik denk, de voorbeelden zijn legio. In Nederland is er in het verleden nogal beroep gedaan op schone grond, waar dat toch wel serieuze budgetten worden voor uitgetrokken. Schonepolder wil dat Hulst het transport van de grond verbiedt, tenzij alle gegevens openbaar worden en er per aangevoerde lading nakontrole wordt gedaan. Nu belooft men dat wel, maar inmiddels heb ik al vernomen dat men incidenteel dan wil gaan bemonsteren. Nou ja, dan weet je al genoeg. En zodra het hier aankomt, wordt het ook gecontroleerd? Ja, absoluut. Er is een protocol van controle en van monitoring. En dat protocol dat wordt mee aangestuurd door de gemeente. Dus eigenlijk zouden we dan bij de gemeente even moeten induiken in het lastenboek dat zij daarvoor hebben uitgeschreven. Gemeente Hulst neemt tot 20 april de tijd om te reageren op het handhavingsverzoek van Schonepolder. 4 Zeeuwse politieagenten zijn op non-actief gesteld na grensoverschrijdend gedrag. De formulering luidt dat het gaat om onzorgvuldig omgaan met geweldsmiddelen en onwenselijk gedrag op het bureau, maar meer details worden niet gegeven. Meerdere collega's en leidinggevenden hadden het gedrag gemeld. De 4 agenten komen uit hetzelfde rayon, maar ook daar wordt verder niks over naar buiten gebracht. Het onderzoek loopt nog. Er zou geen sprake zijn van ontslag. De extreem hoge gasprijzen leiden tot sluiting van kunstmestfabrieken in heel Europa, omdat bij die productie veel energie nodig is. Zo verbruikt de kunstmestfabriek van Yara in Sluiskil net zoveel gas als 1,3 miljoen huishoudens. Sluiskil blijft open omdat de landbouw niet zonder kunstmest kan. Wij zien ook onze rol hier als Sluiskil om niet alleen Nederland en Europa, maar ook verder, maar ook vooral ook Europa van voedsel te voorzien. Vanwege de hoge gasprijzen sloot Yara al fabrieken in Frankrijk en Italië. Waarom blijft Sluiskil open? Omdat wij het efficiënter doen. De gemeente Breda gaat zich niet inspannen voor het behoud van de Breda-bus. De buslijn tussen Hulst en Breda, waar veel Zeeuws-Vlaamse studenten gebruik van maken. Het blijkt uit antwoorden op vragen van het Bredase CDA-raadslid Christine de Moor. Zelf oorspronkelijk afkomstig uit Zeeuws-Vlaanderen. Breda vindt dat het behoud van de Breda-bus een zaak is voor de provincie Zeeland. En feest voor kledingzaak Bos Manshop, dat het predicaat hofleverancier kreeg. Uit handen van burgemeester Mulder en wethouder Pille van Goes, waar Bos een winkel heeft. Een mijlpaal voor eigenaren Kees en Eefje. Nou, ik was zenuwachtiger dan voor mijn bruiloft eigenlijk vanochtend. Ja, ik ook. Ja. En toch ook wel heel erg trots. Ik vind het superleuk. Ik denk wel dat het een soort van bevestiging is, met name naar onze collega's, dat we dit niet doen voor dagelijks gewin of dat we er gewoon in staan om die klant echt blij te maken. Hè? En om gewoon te zorgen dat iedereen met plezier naar zijn werk gaat. Ik denk dat het dat aangeeft. Bos Manshop heeft naast de vestiging in Goes ook 2 winkels in Middelburg. En even voor de duidelijkheid, Bos levert geen pakken aan de koning, maar bestaat gewoon al 100 jaar. Want alle bedrijven die meer dan 100 jaar bestaan, die kunnen zo'n predicaat voor hofleverancier aanvragen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week. Zometeen het actuele nieuws van vandaag in Zeeland Nu. Nog een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.